Ja, Anton Jansen, het goede gevoel. Hoe is dat met jou nu? Nou ja, goede gevoel. Goede gevoel van donderdag, ja. Of na donderdag. Ja, dat is op dit moment eventjes weg. Maar dat heeft ook te maken met dat we kort naar de wedstrijd zitten. Maar het is wel zaak om daar aan vast te houden en daarop door. Voor te beduren natuurlijk. Want een goede gevoel, dat komt niet zomaar ergens vandaan. Dat komt ook, heeft ook te maken met de reeks die we hebben neergezet. De laatste vier wedstrijden hebben we er 3 gewonnen met de bekerwedstrijd erbij. En dat wilden we graag vandaag herhalen. Maar helaas is dat niet gelukt. De eerste helft, je komt dan al vrij vroeg binnen een half uur met 3-0 achter. Hè. Het is ook niet de eerste keer dat NEC in de beginfase van wedstrijden zoveel goals tegen krijgt. Je hebt er nu 49 tegen. Hoeveel zorgen maakt jou dan? Ja, goed, je telt in ieder geval de eerste 3 wedstrijden mee waarin we er 14 tegen kregen. Dat is natuurlijk erg veel. Maar het is heel duidelijk dat we gewoon te veel goals tegen krijgen. Deze wijze van spelen zit wel natuurlijk een risico in. Maar aan de andere kant, hoe graag wil je een wedstrijd winnen? En we hebben dat een aantal wedstrijden prima uitgestraald. En ook nu vond ik dat we dat wel uitstraalden. Maar ik vond dat Groningen dat even iets meer had. En dat maakte wel het verschil. Ja, je zou je nou afvragen, hoe kan dat? Hè? Je staat onderaan, dan zou je toch verwachten dat jouw spelers voor iedere bal willen gaan. Ja, maar dat is ook zo. Dat is ook zo. Maar dat willen ze ook. Dat willen ze ook. En dat was volgens mij ook wel te zien. Hoe scherp zet je druk naar voren toe? Kan je dat opbrengen? Er zijn verschillende spelers die hebben kleine pijntjes en kleine ditjes en datjes. Ja, dan kost het pijn en dan kost het kracht. Maar kun je dat opbrengen of niet? En de een kan het wel opbrengen, de ander wat minder. Ja, bepaalde spelers waren vandaag ook niet op een niveau waar je van denkt van zo hoort het te zijn. Nee, dat klopt. De winterstop, die komt er nu aan. NEC staat 18e. Ja, iedereen wil natuurlijk in Nijmegen dat NEC ook in de Eredivisie blijft spelen aankomend jaar. Vind je dat NEC daar ook de mogelijkheden toe heeft op dit moment? We zullen dat gaan bekijken. We willen het rustiger op een rijtje zetten en mocht er actie nodig zijn, dan zullen we dat zeker ondernemen. Volgens jou is NEC in ieder geval niet kandidaat nummer 1 om te degraderen? Nee, absoluut niet. Maar het feit is wel dat we onderaan staan. En dat we daar wel een poosje bezig zijn om daar weg te komen. En we zien hoe moeilijk dat is. En daar kan je allerlei redenen voor bedenken. Maar dat gaan we niet doen. We gaan tweede seizoenshelft weer volle kracht vooruit. En elke wedstrijd weer benaderen zoals we de laatste wedstrijden hebben gedaan. En dat betekent scherp zijn, vol druk vooruit en trachten met goed voetbal tot kansen te komen. En aan de laatste wedstrijden, is dat prima gelukt. Dus het is een hele vervelende nederlaag. Aan de andere kant moet je ook niet van de wijs laten brengen door deze wedstrijd. Dankjewel. Oké.